This is the energy vibration Lezing voor de tweeling Sun, Moon en Rising Sign. Het is de maand van maart 2018. Maand van maart carries the energy vibration van water voor de algemene energies. En juli krijgt de energie van de toren en vuur. Water en vuur. Dus is een mix energie, mix gevoel dat komt in de week voor juli. This is zeer positief. Het is een zeer positieve tijd in je leven. En maakt niet uit, omdat daar is transformatie. En het is reiniging. Het is zoiets, een bepaalde situatie moet je loslaten. In de maand van maart voor juli, hier is 5 weken. 5 weken. En de eerste week is de energy from je eigen energy vibration. En de eerste week is de energy van de succes. Een beoordeling komt in voor heel veel van jullie dames in de eerste week. Beoordeling. En deze beoordeling brengt conflict in je leven met anderen. En dit is iets wat draagt de energie van de toren komt binnen om dat conflict even uit je leven. Tweede week, week of conflict. Mensen, weet je, en dit conflict heeft mee te maken met andere mensen, maar het heeft ook mee te maken met mensen op de workfloor. Dus hier ga je het krijgen, omdat dat gaat mee te maken met je supervisor of je boss. En je gaat besluiten om weg te lopen of dag om te zeggen. En dan gaat je op een nieuwe pad. Niet, maak geen zorgen, omdat dan krijg je snel een nieuwe baan. Vierde week heb je de energie van en nog een vuurenergie. En deze vuurenergie is die energie van je bent verslaafd op iets. Dat kan be verslaafd op seks, verslaafd op eten, verslaafd op whatever it is. Is gewoon, maar het is een energie van verslaving in de derde week. En je moet innerlijke kracht gaan vinden. En deze verslaving kan komen door niet iedereen, maar sommige mensen hebben mee te maken met mensen die vibrate met een low energy vibration. En dit noem ik de mensen die vibrate met such an energy vibration dat je denkt, ja, hallo, weet je. En de laatste week, het is de week voor de mensen 18 en 30. Het is een positieve week. Op deze week land je met nieuwe baan, goede positie. Als je bent op school, goed studygroep, goed connectie met andere mensen. En dit is zeer positief. Oké, het is een tijd waar je gaat even verder. Sommige van jullie hebben mee te maken met de vuur-energy elementen. Maar ik ga het even first dit even zeggen. Eerste en tweede week, jullie dames hebben conflicts. En de conflicts dat jullie dames gaat krijgen is tussen anderen. Oké? En anderen kan een andere persoon. Het hoeft niet per se een groep, maar het is een andere persoon. En het is, weet je, een soort van conflict rond jou, maar het moet gebeuren, omdat het is een karmatic situatie. En hier is de energie van de toren, dat komt in deze week om een beetje reiniging uit te brengen. Voor de rest van de mensen, iedereen nou, krijg je conflict. En meestal van jullie krijgen conflict op de workfloor. Whatever de situatie is, daar zijn de ego's dat speelt op de workfloor. En het kan vanuit jouw kant, maar het kan vanuit je bosskant of je supervisorkant en dat soort van ding. En meestal van jullie gaat even besluiten om even op iets anders gaan zoeken. En misschien is het beter voor jullie. Ik kan niet zeggen wat je moet doen, maar als de gedachte is daar en je realiseert dat, weet je voelt je niet prettig als je op je werk en dat soort van ding. Doe het niet. Ga gewoon voor iets anders gaan zoeken.
Als we bekijken de laatste week, is daar een energie waar heel veel van jullie have conflicts met die ram, leien of boodschappenmensen. Ram, leien of boodschappenmensen. Meestal van jullie have conflict daarmee. En jullie mannen in de laatste week, je gaat echt dwars met de woorden tegen de mensen. Omdat je gaat even zeggen, ja, laatste, ik doe dus niet, ik ga dus niet accepteren. Dat soort van dingen. En dit is goed omdat je trekt een lijn bij de mensen en je laat ze even weten, hey, tot hier en niet verder. Dit accepteer ik niet en weet je, dit soort van ding wil ik niet in mijn leven. Eerste helft van de maand, je krijgt de energie van innerlijke kracht. Meestal van jullie zoekt innerlijke kracht in de eerste helft van de maand. En dit kan dat, je zoekt de innerlijke kracht en dit kan tekenen iemand, het kan je moeder of vrienden of mensen, die is van een vuur energy vibration. Dus het kan een ram en de leien of weet je dat soort van ding. En je zoekt daar innerlijke kracht van om even mee te werken met deze persoon. En je kan je supervisen of dat soort van ding, je boekenleider en dat soort van ding. En dit is een karmatic situatie. En maak geen zorgen hierover, omdat de energie van de toren is hier om deze situatie even te genezen. De andere dingen dat je gaat even best wel krijgen, is dat de mensen die besloten om weg te gaan, je krijgt best wel een nieuwe werk heel snel daarna. Dus als je besloten om even niet daarom te blijven en even verder te gaan, je krijgt echt nieuwe werk komt daarin voor jullie. Oké? Dus we gaan even naar de liefde lezen voor jullie. Voor jullie dames. En dit is de dames boven de leeftijd van 40. Krijg je conflict met je partner. Je krijgt conflict, woordwisselen met je partner. Het is niet iets dat is gewoon woordwisselen. Je kan iets in de huis, weet je. Of ik kan dat, ja, je wil ergens gaan, of het is over vakantie, of is het over de belasting om te doen, inkomstenbelasting en dat soort van ding. Maar ik zie dat jullie dames krijgen conflicts met je partner, whatever de situatie is, maar het laat niet lang, oké? Voor de rest is het best wel goed. Voor de dames 18 tot en met 40 moet je even werken aan je relatie. Sommigen van jullie willen weglopen van een relatie, maar het is goed om aan je relatie te kunnen werken, want momenteel is het niet zoiets als je moet alles even proberen om even aan je relatie te werken. Voor sommige mensen, als je bent op zoek naar iemand die is financieel stabiel, krijg je deze persoon te vinden in deze maand. Als ik ga even verder naar de oude mannen, de mensen, 40 en ouder, krijg je die energie van, je moet jezelf even goed bekijken. Je moet jezelf kritisch gaan bekijken hoe je een bepaalde situatie aannemen. Voor sommige mensen krijg ik het gevoel zoals als je zit om te denken, moet ik in deze relatie, wil ik in deze relatie, ga ik voor deze relatie, wat moet ik hier met deze relatie? Dat soort van ding. Als je krijgt de druk op je schouder om verder te gaan in die relatie, je wil niet luisteren naar je intuition, oké? Voor die dames 30 en 18 tot en met 30, je krijgt de energie van 3 van zware. Sommige van jullie relatie is eerder beëindigd en je hebt nog steeds emotional pain. Het is
de maand om dit even los te laten, oké? Dus gebruik deze maand om whatever de situatie, whatever je gevoel is, whatever je voelt dat je hebt verloren, neem de tijd om te genezen hiervan. Voor de jongens, 18 tot en met 40, het is een situatie waar jullie gaat even zo bekijken en denken, ja, ik ga meer focussen op mijn werk. Dat voor jullie mannen is meer belangrijk. Het is zo, het is, sommige van jullie gaat even connect met een earth sign persoon en je denkt gewoon over je werk, omdat dit is de meest belangrijke dingen momenteel en dit wil je in de arm nemen en dit gaat je voor jezelf even opnemen en dit is zeer positief, oké? We gaan even bekijken aan de financial deel van jullie leven om te zien. Heel veel van jullie gaat even proberen je financial stability. Dat is heel veel werk. Jullie gaat strong, heel sterke, je staan in je schoenen. Je gaat zeggen, ja, ik wil nou aan de bak. Ik zit een beetje achter te blijven. Dat soort of ding. En ik wil nou werken. Ik ga voor mezelf beginnen. Ik ga een sterke financial stability in mijn leven gaan maken. En ik ga hiervoor en dit gaat best wel voor mij lukken. En zo moet je het in gaan nemen. Sommige van jullie dames zit gewoon je financiële situatie in balans om te brengen. Minder uit te geven. Je gaat even bekijken en even balanceren uit alles wat je hebt uitgegeven in de de kerstseason. En dit wordt best wel goed. Heel veel van jullie dat is op zoek naar werk. Dit komt binnen, dus als je krijgt werk, je financiële situatie gaat goed komen. Dit wordt zeer positief, whatever de situatie is, whatever dat is gespeeld in je leven. Als je zit voor een tijdje uitwerken, als je zit voor een tijdje zonder project en dat soort of ding. Dit komt binnen voor jou en dat maakt je financiële situatie heel goed. Dus heel veel succes in werk voor heel veel van jullie, omdat de energie of een nieuwe promotie, droombaan komt binnen. Als je bent op zoek naar de perfecte career voor jou, dat komt binnen. Sommige mensen uit de blues krijgen een goede positie dat je hebt niet verwacht, dat je zal best wel krijgen. Dus voor de mensen die hebben een situatie op je werk waar daar is zoveel ontrek en de narigheid dingen en heel veel conflict met de mensen op je werk en dat soort van dingen. En het is gewoon over jaloezie, omdat wat jullie moeten realiseren is dat jullie tweelingmensen zijn heel slim. Jullie tweelingmensen kunnen heel goed optrekken met heel veel dingen. Dus dat is een vorm van jaloezie dat komt op je werk. Ga gewoon op zoek omdat je krijgt iets veel beter dan wat je nu hebt. Dus dames en heren, ik ga het even zeggen, we moeten even manifest. Als je zegt tegen de universe wat je wil. Het is een positieve maand om te manifest. Dat is een maand waar verandering, cleansing komt binnen. Dus het is een goed maand om nieuwe dingen om binnen te komen. En dat gaat voor je lukken. Smooth en easy. Dus alles wat je moet loslaten, laat het gewoon los. En move gewoon voor. En gaat vooruit. Omdat alles komt een beetje nou makkelijker aan. Jullie zodiac energy is emotie, water. Dus het is reinigen, het is cleansing, het is de verandering, omdat de energie van de toren komt in. Dus daar is heel veel reinigen en verandering dat komt in je leven. Het is die energy of the month en dat komt even jullie aan te steunen. Dus ik wil zeggen, ik wens jullie een zeer positieve maand. Het is een maand over werk, nieuwe werk, conflicts op je werk. Ga gewoon weg, omdat er is iets beter dat komt binnen voor jullie. Namaste, tot de volgende keer.